Na regen komt zonneschijn. Dat ervaren de 3200 wandelaars van de Vierdaagse. Afgelopen zondag haalden zij de eindstreep van de 66e editie. Welke dag was het leukst? Ja, wat deze dag? Ja, vandaag. Want je loopt nou met je hele school en je komen nou veel meer mensen kijken met DVD en krijgt allemaal lekkers en kleine speelgoedjes. Ja, allemaal snoep. Ik heb zoveel, ik ben al vergeten van wie het allemaal is. Fluitlolly en nog ijsmedailles en nog meer. Ik heb 1 ijsmedaille. Ik heb nog wat snoepjes, Lego en nog 1 ijsmedaille. En nog een chocolademedaille, maar die ben ik uit verloren. Net Vierdaagse gelopen, hoe was het? Heel leuk. Ik vond het leuk om mee te doen en het was heel gezellig. Ik vond het heel erg leuk. Ben je trots op jezelf? Ja, heel erg. Want het is mijn eerste jaar. En nu doen de voeten pijn? Nee, maar de benen wel, want ik heb mijn spiertje verrekt. Wie hebben jou allemaal aangemoedigd? Mama, oma en opa en papa. Familie en vrienden. Ga je nog vaker meelopen? Dat zeker. Ja. Nou. Zeker. Natuurlijk is meedoen belangrijker dan winnen. Maar toch werden er ook wat mooie prijzen uitgereikt. Hoe voelt het om een winnaar te zijn? Geweldig. Mee heeft geholpen. Ja, hoe was het? Leuk. Mooi voor iedereen. En wil je nog een keer meedoen of ben je nu al klaar met lopen? Ja, ik ga meedoen met de Nijmeegse Vierdaagse. En dankjewel. Dus dit was een warming-up voor jou? Voor het uitreiken van de prijs. En welke dag was het leukst? En dan wens ik jullie nog een heel fijn weekend. En gewoon voor het rust lekker snoep en uit. Jullie hebben iets gewonnen, zie ik. Wat is dat? De beker van derde prijs. Voor de 5 kilometer de 3e plaats. Ja. Oh wow, en waarom hebben jullie gewonnen? Omdat we hadden gezongen. Ja. En daar zijn we super blij mee. Ja, heel blij. En hoe was het? Leuk! Zingen, zakken, zingen, zakken! Zingen, zakken, zingen, zakken!